In Horst vindt op 7 en 8 september een bijzondere verkoop plaats. Werken van de overleden kunstenaar Piet Hermans kunnen namelijk bij Hai en Annie Philipsen, goede vrienden van Piet en Thea Hermans, bekeken en gekocht worden. Thea ging verhuizen en Piet was een verzamelaar van diverse kunst, vooral keramiek. En dat was te veel wat hij nog had om mee te nemen. Dus Thea moest toch iets verzinnen om de spullen een goede plek te kunnen geven. En toen hebben we samen het idee geopperd om er een verkoop van te houden. Om te kijken dat de spullen zoals Piet ze bedoeld heeft, zoals hij ze bedoeld heeft om te maken, dat die een goede plek krijgen bij mensen die Piet goed kennen. Dat is voor een groot gedeelte eigen werk, keramiek dus. Maar ook een hele verzameling die Piet gedaan heeft. In zo'n diverse kunstreizen die hij gemaakt heeft door Europa, is Mexico geweest. En overal bracht Piet wel wat mee. Eigenlijk meer als dat hij plaats had. Want er waren heel veel dingen die stonden nog ingepakt die de familie nog amper gezien had. En het was zoveel, want we hebben 6 keer met een bus op en neer moeten rijden om de spullen hier te krijgen. Dus we willen dus proberen te zorgen dat dit een goede plek krijgt. De familie van Piet en Thea is al langs geweest in de schuur. En vanaf nu is iedere geïnteresseerde welkom bij Hai en Annie. Ja, natuurlijk is iedereen welkom. Maar we proberen in ieder geval de mensen van waar Piet bekend is bij de keramiek. Hij is de kunstacademie heeft hij gewerkt, heeft als bezigheidstherapeut gewerkt. Maar ook in het carnavalswereldje is Piet heel erg bekend. En Piet heeft ook voor de carnavalsmensen heel veel kunstwerken gemaakt. Dus ik denk uit die 2 groepen dat er nogal wat belangstelling zou kunnen zijn. Tenminste, dat hopen we. Veel kunst van Hermans is te koop, maar niet alles. Nee, het eentje is niet te koop. Het is wel een erfstuk wat we gekregen hebben. Piet had zelf die eend dus staan. En Piet had heel veel plannen. Hij had eigenlijk 200 jaar moeten worden. Was hij nog niet klaar met zijn plannen. Maar een van de plannen was om die eend, waar hij zelf in gereden heeft, om die op te knappen. En toen heeft de familie Hermans besloten dat wij die eend kregen. Ik heb er fantastische, prachtige oude eend aan. Maar het mooiste is dat ze van Piet is geweest, want zijn handtekening staat erachterop. De familie Philipsen hoopt dat het verkoopweekend ook een kleine reunie wordt, waarbij veel herinneringen aan Piet Hermans opgehaald kunnen worden. Ja, als Piet terugdenkt, hoeveel tijd hebben we? Is natuurlijk een mensenmens, te goed voor iedereen, soms in zijn eigen nadeel. Maar hij was een hele goede vriend, maar niet alleen van ons, maar eigenlijk van iedereen. Want bij de Vorstenraad hebben we meegemaakt als voorzitter. En Piet, dat was een zuigende kracht. Het was moeilijk om 's avonds nog mee naar huis te krijgen. Iedereen wou met Piet een praatje maken, dus dat is Piet. De verkoop is op 7 en 8 september tussen 10 en 5 uur aan de Kranenstraat 81 in Horst.